Somehow I just can't believe this is how it's meant to be. To hell with society, we need some anarchy. Nou, we doen onze coverband. En die hebben we nog steeds. Katie en de Good for Nothing Boys. Ja. Daar gaat het nog steeds heel goed mee. En toen wilden we eigenlijk eigen nummers schreeuwen. En hebben we geïnspireerd door een concert van Bikini Kill. En toen hebben we een punkband opstarten. En binnen no time zie je een punknummer schreeuwen. Ja. Maar al je verwijzingen, ik jij soms wat country, ik jij soms oren dingen. Het is van alles wat, maar de punk is voor de basis. Ja, de punk is meer het gevoel, het sausje wat we erin gooien. Punk is eigenlijk gewoon een attitude, dus het kan maar elke muziek.